Je komt hier Friske Pjellen binnen van oude Aasaan en dan zie je, hey, hier is wat. En het is ook een rustpunt in het landschap en ook een object in het landschap. Het moet opvallen dat mensen stappen je schilk van een fietshouw. Maar de auto, het is nieuwsgierig, je stiert een keustwerkje in. Dat ken ze van oude dikkeltje en die komt boven de wal uit. Het is echt een mooi puntje. Zowat het hele dorp had in touwwest om dit stukje historie weer op te bouwen. De originele Skoors is in 1593 gebouwd om Friesland te verdedigen tegen de Spaanse troepen. Je zou het denken dat de boeren in deze omkrieten iets echte oorlogshelden waren. Maar dat lijkt wat oors. Er had wel een paar keer een oorlog geweest, maar het stelde net al te vol voor. Dus daar werd eigenlijk te roem voor. En het meeste verdedigers waren ik nog boeren in de omgeving. Ja, en die dachten van als het gevaarlijk was, dan werden die al vertrokken voordat de soldaten er waren natuurlijk.